The one that is here when everybody else is gone. The one that is near when you think you're all alone. Never feeling lonely 'cause he's by my side. Never am I hungry 'cause I'm fed by the Christ. Mijn eerste bezoek aan Suriname was een dag geleden. Mijn eerste indruk van Suriname was, dit voelt een beetje als thuiskomen. Ik kom zelf uit Kameroen en als ik daar land, dan is het een beetje hetzelfde gevoel. Lekker warm, de geuren. En ja, dat was het een beetje herkenbaar. My anointed savior. Suriname zou ik in één zin omschrijven als een... Als een mooie plek, als een mooi land, als een gezellig land. Dat zijn heel veel zinnen. Ja, in ieder geval een zin waar gezellig, mooi, warm, veel culturen, dat allemaal in voorkomt. Who am I that you do this for me? Ik heb veel Surinaamse vrienden. Ik ben getrouwd met een Surinamer. Dus ik hou heel erg van, hoe heet dat ook weer, die gele rijst. Met kip erin. Ja, voor Masusa Lesi kan je mij wakker maken 's nachts. Dat vind ik zo lekker. Beginning and the end, yeah, that is you. I'm the present in your majesty, yeah. De jazz scene in Suriname is volgens mij levendiger dan mensen denken. Hij is volgens mij ook vrij jong. Maar ik moet de jazz scene in Suriname wel nog leren kennen. Ja. Your love has healed me, it has made me new. Muziektalent in Suriname is ook jong en vers. Dus vers bloed, dat is altijd goed, denk ik, voor de toekomst. Want je weet nooit waar die jongeren uiteindelijk terecht gaan komen. En wat ik vandaag heb gehoord is heel, ja, heel veelbelovend. Het is denk ik meer iets naar de jeugd toe. Dat er heel veel te ontdekken valt nog in jazz. Het is niet alleen maar al bollig. Het is echt wel nog fris en hip en happening. Ik zou heel graag terug willen komen, vaker terug willen komen. Omdat ik weet dat het een land is met heel veel historie. En dat is in één trip niet, ja, tenzij je hier een half jaar gaat blijven, niet allemaal te bevatten.